Hallo kijkers en welkom nog eens op een gameplay moviecam. Deze heb ik nu gemaakt tijdens dat ik ziek ben. Heb ik zo zitten na te denken, wat kan ik allemaal doen? Wel, ik ben terechtgekomen op Planet Coaster. We gaan eens kijken hoe de Efteling eruit ziet. Dat heeft dus iemand gemaakt. Ik ga eens even bekijken wie dat heeft gemaakt. De Efteling, eens even kijken. Six Flags, Wildwood. Oké, ik vind hem dus even niet meer terug. Oepsie poepsie. We zijn nu momenteel dus de Efteling aan het bekijken van de maker 1547083837. Oké, okay, ja, using. Oké, okay, ja, maakt nog niet uit. Oké. Okay. We gaan eens bekijken hoe hij de park heeft dus ingedeeld. Dus even kijken waar de inkom is. Waar is die inkom? Dat is de baron. Dat weet ik wel. Oh, wacht hè. Huh? Oké, okay, wat is even kijken. Hier hebben we de Ratcha of zoiets in de Ratcha River. Maar waar is dan die inkom? Even heel die parkjes afgaan. Hier gaat dat zo terug. Oké. Nog genoeg uitbreidingsmogelijkheden zie ik hier nog in het park. Maar ik wil echt de entrance vinden. Waar de bezoekers allemaal binnenkomen. Yay! Ah, hier dus. Dat is ook wel heel mooi gemaakt in de Efteling-stijl, moet ik wel eerlijk toegeven. Ah, oké, okay, cool. Ik moet hier ook nog staf en al aanwerven. Oké. Okay. Ik heb wel veel bekeken hoor, zo Planet Coaster. Zomaar open. Even kijken. Park entrance is hem open. Oei, we zijn iets aan het veranderen. Dat gaan we dus niet doen. Oepsie poepsie. Ja, het is goed, het is goed, het is goed, het is goed. Oké. Okay. We gaan dus gewoon eens erdoor eens wandelen. Dus hier heb je dan de entrance, dus die is echt heel mooi gemaakt. Nee, de echte Efteling stijl. Tiki Shiki Wiki heet dat hier. Maar het bestandsnaam heet wel de Efteling, een mooi, mooi pleintje. Dan hier heb je hier een mooi kasteeltje. Oh, een sproeier die het water wat gras. Hier zijn dingen up. Ging de film up? Oh ja, ziet up, voilà. Maar het is niet echt de Efteling, eerlijk gezegd. Vind ik wel jammer. Wat is dit hier weer al? Ik denk dat we hier eigenlijk in het Sprookjesbos zijn terechtgekomen. En wat voor dit attractie is, je moet voorstellen, zie zo attractie, oké, okay. Ken ik niet. Dan zullen we eens de eerste achtbaan eens meenemen, eens even bekijken on ride.
dan probeer ik helemaal naar vooraan te gaan. Voilà. Weet je wat? We gaan die in een test mode zetten. Anders gaat dat nog heel lang duren. Voilà. Allee, test mode. Oké, dan doe ik het zo. Voilà. En dan gaan we eens vertrekken. Tak, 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 tak. Ziet er wel een hele leuke achtbaan uit. En uiteindelijk komen we aan de top. En hier gaan we dan. The first drop. Woehoe. Oh, zalig. Zalig soepel. En dus een rustige achtbaantje. Met wat airtime. Daar hou ik juist van. En hier omhoog. Wauw, een krul omhoog. Mooi, mooi, mooi. Mooi gemaakt. En dan komen we terug aan in het eindbaron. En dan zetten we die terug gewoon aan. Oké, we vallen. Dan gaan we eens door naar de volgende attractie. Dit is hier de bandenattractie. Is dit... Oké. We zijn hier vertrokken. Wauw. Ah nee, we zijn pas aangekomen. Ik ben nu eentje aan het zoeken die ze pas in aan het laaien zijn. Even aan het zoeken. En die komen ook nu pas aan. Ja, dan zullen we die maar volgen. Heel mooi dat de banden hier ook komen pataats ertegen. Nu maar even wachten tot ze worden volgeladen. Wacht eens. Ja, deze is vertrokken. Hier gaan we met deze gaan we mee. Wieha! Dan hebben we zelfs nog die hele mooie houten achtbaan. Die staat ook nog op het programma. We zijn een dagje uit in een pretpark vandaag. Pretpark Efteling. Gemaakt door 1547-08-38-37. Zo komen we nu weer bovenaan. Heel mooi tussen de houten achtbaan door. Oei, hier zie je de bootje bijna niet. Heel klein beetje hier zo. Hier, ja. Wel mooi onder die houten achtbaan wel door.
Een mooie afdalingske. Maar ik wil subiet wel de baron doen. Baron ofwel de houten achtbaan. Ja, dus dat is gewoon rondtopperen. Ja, want we waren bijna toch rond. Ziet, we waren hier al. Gaat dan nog zo? Ja, oké. Dan hebben we hier. Van waar kwamen we? Ah, we kwamen van hier. Dan pakken we deze pad af. Dan komen we hier bij Joris en de draak normaal gezien. Zie je, dat zijn tweeter. Maar we gaan. Ja, doe je handje is er even de vooruit. Ik denk dat we nu juist aan de perron zijn aan het komen. Ja. Voilà, het wordt nu nog even eerst uitlaaien. Ziet, iedereen is uit de wagen gestapt. Oh ja, dat moet kunnen hè. Door. Dat is gelijk Harry Potter stijl. Door groot door de muur lopen. Is iedereen buiten? Ja. De poortjes kunnen open. Zeggen die de poortjes kunnen open? Nog een keer. Poortjes kunnen open. Dan niet. Aha, eindelijk. Dan gaan we maar eens beginnen. Hè. Oh, wat een mooie moustache, meneerke. En dan ook nog een leuke vrouw. Hier is de liftel. Heel mooi aan de onderkant van de liftel. En hier zijn we vertrokken. Wee! En de first drop. Wow! Het is echt Joris en de draakstijl. Jawel, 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 jawel. Eigenlijk wel lang voor zo'n attractie, hè. En dan nog de tunnelke door. Night vision. En dan was het in één keer dag. En zo komen we weer al aan in een perron. Dat was wel leuk. Dan de Python. Gemaakt eigenlijk door België. Door Belgische makelij. We komen nu ook juist aan in een perron, dus dan gaan we deze ook maar eens volgen. Wat is die daar allemaal bezig? Oké. Is er eentje onderweg? Ik weet het niet. Dus ja, de Python doet het even niet. Dus die ligt er even eruit. We gaan onze wat security keys aanpakken. Echt zo irritant. En dat is de trein. Ja, maar de trein gaan we niet nemen. Dan heb je hier nog de halve maan. Yo, wat niet nemen. What the fuck. Het is wel iets heel schoons. Entertainment er even wat ertussen. De autokes. Wat hadden we dan nog van een leuke attractie?
Komen we nog een leuke attractie tegen? Ja, hier. Oh, en hier nog security kisten aan het neerzetten. Oké. Dan zetten we hier met Moritz. Heel een leuke treintje, moet ik wel eerlijk ook toegeven. Ook weer zo een racecoaster achtbaantje. Ziet er wel tof uit. Ziet er echt heel tof uit. Maar binnenkort kijk eens, echt eens een mega coaster. Hele platte grond van Sandbox en al. Dan kijk eens, echt eens een mega coaster bouwen. Ja. Weet je wat, we gaan door richting de Baron. Weet je wat, we gaan richting de Baron. Hier is de Baron. Wat voor een drop dat we gaan krijgen, dat weet ik niet. We zijn nu nog richting de lift hill aan het vervoerd worden. En dan zal ik ook nog die blauwe achtbaan die je hier voor ons nu ziet, ga ik ook nog subiet nog wel meenemen in de review. Ik vind het een matige parkske. Ik ben ook echt volle bak ook aan het wachten op Planet Coaster 2. En let's go! Mooie holleke. Mooie looping. Gaan we nog een looping krijgen? Ja, natuurlijk. Gaan we nog een looping krijgen? We hebben nog altijd genoeg snelheid voor een groene loopingske of een corkscrewke. Nog altijd genoeg snelheid, maar daar komen we al aan de Baron. Wow, een matige achtbaantje vind ik. Dat is mijn mening, hè? Een matige achtbaantje. So it is broken down. Oei. No, No, Oké. Okay. Ja, het is goed. Dan moeten we dat hier ook eens even gewoon zo doen. En een paar aan het neerzetten. Voilà. Ik vind het jammer dat we deze niet kunnen doen. Zal ook wel een toffe achtbaantje geweest zijn. Wel veel kapot. Jammer genoeg. Maar ja, maakt niet uit. Dus ik hoop dat jullie wel hebben van genoten van... Ik vind het een matige parkske. Als ik het echt op Psycho TV moet zetten, is het... Is even kijken hoe zit het al met de Python. Ja, dan weet ik dat hij kapot is. Maar hier, de Python was ook kapot.
die moet nog redelijk ver gaan. Oh, Jezus Maria Jozef. Moet hij toch al niet meer zo ver gaan. Goed dat die heel rap gefixt wordt, dan kunnen we deze ride nog doen. Wordt daar aangesleuteld. We gaan die wel even in een test gooien nu. Dat we dan wel kunnen zien hoe deze achtbaantje wel is. Ja, we zijn begonnen. De lift hill. Voilà, we zitten al van boven bij de Python. En nu de dubbele looping. Looping 1. Looping 2, die er sowieso erachteraan zit. Voilà. En dan nog een dubbele corkscrew. Dat zat er ook nog in deze achtbaan. 1. En 2. En dan zo richting, dus nog een mooie bocht, zo'n rondringbocht, naar, naar de station toe. Ik hoop dat jullie van deze review hebben genoten, van de Efteling review. Ik zie jullie de volgende review van de volgende park. Welke zal dat zijn? Ik zal eens even gaan zijn. Gaan kijken. Psycho TV schrijf ik daarbij. En voilà. En dan gaan we eens naar kijken. Hè. Wat de volgende pretpark gaat zijn, dat we kunnen gaan reviewen. Je ziet, ik heb hier wat gedownloade parken staan. Ja, nu zien jullie dat. Dan zullen we eens even kijken naar de volgende pretpark. Ik hoor die van Alton Towers was ik aan het zoeken. Die hebben we nu juist gedaan. Ik vond hem matig. Maar bellenwaarde van 2021. Oh, Plopsaland, de pannen. Walibi Brugge, lol. Walibi Brugge? Dat is wel waver, hè? Ja, dus we gaan hier nog gauw even Alton Towers kleine review doen. Voilà. En wat staat daarbij bij de omschrijving?
omschrijving bevat. Here is my recreation of Alden Towers in the UK. 90% of the scenery is made by me, but some is off the workshop. The park is more or less complete, so please feel free to finish it off. En voor de Nederlandse kijkers. Hier is mijn recreatie van Alton Towers in Groot-Brittannië. 90% van de decors is door mij gemaakt, maar een deel komt buiten de werkplaats. Het park is min of meer compleet, dus maak het gerust af. Oké, dat zullen we zeker doen. Jordi. Deze is geüpload in 2000. En oké, multi-item missing user audio files. Oké, dat is niet zo erg. We gaan eens even eens bekijken hoe het zit met hun park. Het is een redelijke grote park, dat moet ik wel al eerlijk toegeven. Hier heb je al, ik heb ook weer al die entrance proberen te zoeken. Hier zal wel de entrance zijn dan. Ik zie hier toch de parking. Ziet er heel raar uit voor binnen te geraken, oké. Okay. Dan zullen we eerst deze, dat is hier zo, de Luna Autos 4 eens bekijken. En we gaan zo eens een ritje meemaken. Ik zal zeggen, geniet er maar van. Van een hele leuke autoritje met de dummies. Reden wel traag hoor, mensen. Maar een mooie gele auto. Dus mensen, jullie weten het, hè. Gele auto, hè. Oh, dat gaat traag. Dat gaat echt traag. Oké, dan hebben we hier nog een soort pinball. Pinball Wizard. Ik zie je, ik ken toch wel redelijk wat attracties al van buiten. Holy shit. Word alsjeblieft niet duizelig. Want het is pinball, hè. Het is echt heel mooi nagemaakt. Zo komen we terug. Zullen ze van naar het station toe? Nee? En ik ben wel al de noorden kwijt hoor, mensen. Oké, dus en dan gaan we nu eens de volledige attractie eens meemaken. We zitten nu op de front seat. Dus de beugels gaan nu open, de beugels gaan nu terug toe. En we zijn terug vertrokken. De eerste mini dropke. Nu hangt nog de dingen nog goed vast. De kaartje. Nu zit dat nog niet te spinnen. Gaan we hier al spinnen? Nee, nog niet. Ik denk nu pas. Ja, oh my god. Oh my god. Wee. En wee. Ik hoop niet dat jullie al ziek zijn geworden. We gaan hem toch nog eens helemaal laten uitrijden tot aan het station. Want ik weet dat we sowieso deze stuk ook al hebben gehad hoor. Voilà. Dat was dus de Pinball Wizard. En dan komen we hier weer al aan. Oh, de Smiley denk ik. De Smiler. Ja, dat is zo'n top attractie.
Zijn nu ook niet dat er hier iets aan de hand is, hè? Die blijft al lang stilstaan. Ik hoor die wel van alles tikken. Die dame. Yes, we zijn begonnen. De smiley. Mooie first drop. Oh my fucking god. Echt waar, is er al indoor? Echt al, gaat er al overkop indoor? Dus je vertrekt en je gaat al overkop. What the fuck? Oké, okay, nice. En hier staan we weer al stil. Voor een lift hill. Ik denk dat het toch echt met sensoren werkt hoor. Dus als er een trein voorbij die ene sensor is, dat dan deze trein dan ook opnieuw dan kan vertrekken. Ho jong, dat gaat snel omhoog. Oh my fucking god, weer al lekker over de kop. Hier weer al lekker over de kop. Hoho. En opnieuw. Mannigens, mannigens, mannigens. Oei, hebben we nog een lift al? Het is heel lang geleden dat ik nog in de Alton Towers prepark ben geweest in het echt. Oh jongen, dat gaat redelijk snel omhoog, stijl omhoog. Ah, maar ja, we zijn terug vertrokken. Moeten ze dat toch soms ook in het echt zo kunnen nabouwen? Ik snap het soms toch wel niet hoor. Dat is echt geweldig. Wauw. Dat is wel eigenlijk een tamelijke lange achtbaantje hoor. Schoon. Heel schoon. Heel schoon gedaan. De Smiler. Dan hebben we hier nog de Enterprise en dan het Oblivion. Ja. Hier gaan we ook eens mee met de Oblivion. Dat is gewoon een stille drop onder de grond en dan eigenlijk zo schuin zo terug. En dan eigenlijk dat je dan zo op je rond moet aankomen. Als ik me goed herinner van vroeger van Alton Towers. Van de Oblivion. Ik heb hier ook al in het echt al in gezeten hoor, mensen. Don't look down. Staat het daar ook? Oh my fucking god. Jawel, echt waar. Tot op de details. Afgewerkt. Oh, zalig. Heel mooi nagemaakt. Heel mooi. En dan heb je hier zo'n ship die zo ook zo wat over kop gaat. Je kent dat wel. Yoink. En dan ook zo even dat je ondersteboven zo blijft hangen. En een Enterprise. Zie ik ook hier langs. Dan gaan we door naar de volgende attractie. Dat is hier de Rita. Oh, de 13 staat hier nog niet in. De 13. Oh, jammer. We gaan proberen wat voor te steken. Ja, het is niet. Ik ga terug. Ja. De blok. Voor ons mee te nemen. Is gearriveerd. We zijn gekoppeld.
3, 2, 1, go! Nope. Nu. Ah nee, we moeten nog naar die blok gaan. Nu klikken we in. Gaat dat ook dat klein beetje achteruit of gaat dat gewoon in één keer naar vooruit? Dat klikt. Dat heeft geklikt. Nee, dat gaat niet achteruit. Gaat gewoon vooruit, vooruit, launch. Wel mooi. En ook in de details gekeken. Ik dacht dat ik de 30 wel zag. Maar niet zeker, hè. Oei, oei, oei. Oké, okay. Even een leg spikeske. Jawel, de 30 staat er ook. De 30 staat er ook. Dus die kunnen we ook perfect gaan meedoen. Oh my fucking god. De Nemesis. Die moet er ook nog sowieso erin zetten. De Nemesis. De 13. Ja, 13 staat erin. Nice. Oké, wat was dat juist? Ik weet dat niet. Gingen we in één keer door de muur. Komen aan bij het perron. Daar heb ik ook nog in gezeten. Toen was dat nog maar pas open. Oh my god. Samen met dan met Rollercoaster Friends. Ja, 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 ja. Even wachten tot alles is vrijgegeven. De wielkes. Draai je toch al, hier zo. En we zijn vertrokken. De liftel. Met de dode boom. Echt, dat is echt mooi in de detail nagemaakt. Ja, ik deed de ketting na. Eigenlijk de anti-rollbacks. De first drop. Een mini-dropje. Ja, met die dubbele dingen, ja. Kleine liftel, ja. Hier komen we dan in een soort, ja, eigenlijk een soort thema terecht. Wat hier gaat gebeuren, weet ik niet. We staan voor een deur. Gaan we nu in één keer een drop naar onder krijgen? Nee. Een heel speciale drop naar onder toe. En dan moeten we eigenlijk achteruit nu gaan. En hier heb je dan ook eigenlijk zo'n voorshow, ja, zo'n show in die attractie. Nu gaan we gewoon door de muur. Ah ja. En dan komen we aan bij Perron. Oh, dat is echt geweldig gemaakt. Wauw. Dankjewel om te subscriben. Savaski. Dankjewel.
Dan gaan we eens door en, van de Nemesis. Hopelijk hebben ze het hier. Oh my god, de Nemesis. Ze hebben hem. Ik ben daar heel vaak in geweest. Ik vond dat zo'n geweldige attractie. Oh ja, die looping. Wel, ik ga sowieso zeggen, de Nemesis, wat je hier ziet, dat is in de oude stijl. Want ze hebben in 2024 een heropening gedaan in Alton Towers. Met de Nemesis. Ze hebben dat echt helemaal opgeknapt. Betere. Hoe moet ik het zeggen? Ja, waar zo computerbestuurde dingen zijn, allemaal daar zo schermen en alter op. Nice. Oké, we gaan eens de Nemesis doen. Want toen wij daar ook waren, waren ook die watervalkens, wat je hier eigenlijk ziet, volledig in het rood. Van bloed. Nu gaan we gewoon op een hill. Ik mis hoor Alton Towers. Alton Towers zit ook nog wel bij mijn favoriete parken. Ja. Ik zou nog wel eens een keer de boot willen nemen en dan richting Alton Towers gaan. Oh, nice. Oep, oep. En dan opnieuw die ene looping. Corkscrew. Oepsa. Ik vind dat echt zo'n bangelijke attractie. Want die ging echt heel soepel en al toen hij daar was. Het was echt nice. En dan hebben we nog de volgende attractie. Dat is de Galactica. Galactica. Oké. Hier zijn we nu ook richting de perron aan het gaan. Want ik ken die één stuk. Oké. Dus eigenlijk lig je daar in die attractie. Dus je zit eigenlijk zo altijd te zweven. Dan zie je het voorste stuk hier. Zie je, die liggen daarin. Dus nu gaan we richting de liftel, waar we dus ook even in pauzestand staan, tot de andere treintje dus volledig van die liftel af is. En dan kunnen we ook weer al eens vertrekken. Drie, twee, één, nu. En weer al te vroeg. En weer al te vroeg. Three, two, one, lift off! Ah, nu. Voilà, we zijn nu omhoog aan het gaan. Want je ligt echt letterlijk figuurlijk in die achtbaan. Dan zetten we hier nog een keer even op stilte. Tot de andere in perron is aangekomen. Het werkt allemaal met sensoren, mensen. Het werkt allemaal puur sensoren. Ook puur voor de veiligheid. Als je heel stil bent, dan hoor je nog dat je tikt. En hier zijn we. Ja. Oei! Daar heb ik ook een paar keer in gezeten. Oh, ik vond dat gewoon een fantastische attractie. Oh, daar lig je gewoon op je rug, hè.
Zalige attractie. Ja, echt waar. Je hebt daar echt een vlieggevoel bij. Voilà. Komen we nog uit op een attractie of niet? Normaal gezien wel, hè. Nee, dat is Europa Park, waar ik nu voor had. Wat is dat voor een attractie? Heb je die ook gedaan? Ik weet het niet. Oh, twee dummies voor mij dan. Ah, we zijn tussen het station aan het komen. En we zijn nu, de beugels zijn teruggeklikt en we zijn vertrokken. Ik wil wel eens kijken wat voor een attractie dat is hier. Een mijntrein attractie. Gaat hier redelijk snel? Ik weet het niet. Volgens mijn gevoel niet echt. Nee. Op sommige stukken kan hem toch wel wat snelheid nemen. Moet ik wel eerlijk toegeven. Jawel, jawel, die heb ik ook al gedaan. Juist. Want dan loopt de waterattractie zit er juist langs. Ja. En zo zetten we weer al aan het einde van de attractie. Voilà. Testing. Nou, dat is gewoon zo het getopper, man. Daar gaan we niet in. Dan hebben we hier nog de monster. Die gaan we sowieso ook nog meepikken. Ik zie toch wel wat beweging in de camera. Oké, we zijn terug vertrokken. Naar station of... Oh my god, nee. We gaan de hele attractie nog doen. Oh, zalig. Oh my god, met vuur en al. Je zit met hout bezig, hè? En dan moet je daar vuur stoken. No, not good, not good. Oh, heel mooi gemaakt, ja. Schoon gemaakt. Dan gaan we nog een attractie tegenkomen of niet? Ik denk het niet dat we dan alles hebben gehad. Ja. Ah wel. Ik hoop dat jullie het er hebben van genoten. Moet ik dit meer doen, zo wat pre-pike review doen en al? Je laat het maar weten hier onderaan in de comments. Vergeet geen duimpje omhoog te doen, vergeet hier onderaan ook niet op het belletje te drukken, dan blijf je op de hoogte wanneer dat er een nieuwe video, vlog of iets anders er online komt. Tot later allemaal. Yo.